Dries, de feestdagen staan weer voor de deur. Hoe ga jij kerst en oud en nieuw doormaken? Werkend. Doe ik altijd. Een beetje combinatie. Ik treed beide kerstdagen op in een restaurant in Amsterdam. En de tweede dag zijn mijn vrienden en mijn familie. Die zijn daar ook in het restaurant. Ik eet ook mee. En tussen de gangen door zing ik iets. En de eerste dag dan ben ik daar eigenlijk alleen met Kunter. Die is altijd bij mij. En oudejaarsavond, ja, ook 2 optredens. Dan wel allemaal na 12, dan ben ik jarig. En dan nieuwjaarsdag, dan rusten wij even uit. En dan word ik 55. Dus dan ga ik eens even nadenken over het leven. Ik vind het heerlijk om te werken tijdens de kerst. De sfeer in de horeca, de kerstversiering, het samen zijn gevoel. Vind ik het prettiger om met mijn familie tussen een grote groep mensen te zijn. Als alleen thuis te zitten voor het raam aan een tafeltje met z'n 6. Daar ben ik nooit van geweest.